Het is een eerste gevoel om vast aan te mogen proeven en ruiken. En morgen mogen we dan echt in onze nieuwe Dreamliner gaan stappen. Heb je nu het gevoel dat je in een vliegtuig rondloopt? Dat heb ik wel. Ja, ik heb wel het gevoel dat het het voelt als een vliegtuig. En dan wel een hele nieuwe, mooie variant daarvan. Dus ik vind het wel een mooi opwarmertje naar het echte werk morgen toe. Ja. Van binnen is het een buis, maar van de buitenkant, we staan gewoon tussen 4 muren. Ja, nou, als je binnenkomt voel je gelijk dat het een stuk ruimer is. Je ziet door het lichtgebruik dat het hoger ook voelt. Hè. Dus je hebt bijna geen idee waar het plafond eigenlijk eindigt. De ramen zijn groter en dat maakt het eigenlijk elke stoel een window seat is. Dat voelt ook anders. Geloof je dat ook? Want hier zie je dat niet zo goed. We staan nu in de first class. Maar als je achterin kijkt, dan is het gewoon de toeristenklasse, de economy class. Heb je het gevoel als je dan in het midden zit dat je dan ook echt een window seat hebt, een raamstoel? Ja, ik ben gaan zitten net en ik heb dat gevoel wel. En dat komt met name omdat de ramen hoger gaan dan de stoelen zelf. Dus je kijkt eigenlijk ook over de mensen die in die stoel zitten heen naar buiten. En dat maakt dat het wel zo voelt. Bij mij gaf het wel die indruk, ja. De Dreamliner, veel mensen zullen niet weten wat dat toestel is en wat het verschil is tussen iets anders dat 2 vleugels en 2 motoren heeft. Hoe moet je dat nou gaan duidelijk maken aan je passagiers, aan je klanten? Ja, dat moeten ze eigenlijk natuurlijk zelf gaan ervaren. Maar we gaan wel door filmpjes, door goed te vertellen wat het is, proberen te vertellen wat het verschil is. Nou, dat zit hem dus met name in een rustiger vliegen, een ruimtelijker gevoel. Fitter weer terugkomen op bestemming aankomen of weer terug in Nederland komen. Dus eigenlijk de totale ervaring is er eentje die je als consument, als vakantieganger niet zou mogen missen. Heb je er zelf eigenlijk in gezeten ooit? In een echte en niet in die mock-up, deze? Dat gaat morgen gebeuren, ik kan niet wachten. Het is echt voor het eerst. Ja, het is echt voor het eerst. Ja. Wat als je nou spijt krijgt, kun je hem dan nog ruilen? Ik zal zo even overleggen, maar ik geloof niet dat dat gaat gebeuren, nee. Maar ik twijfel er geen seconde aan.